Dit keer is Yola mee! Yay! Hello, good morning! It's Friday! Happy Friday! Happy Friday! Goedenavond! Ik heb pink pet in mijn hoofd. Vanavond ga ik met Bart disco zwemmen! Ja, want heel toevallig is disco zwemmen tegelijk met mijn zwangerschap zwemmen. Ik zit dan in een ander bad. Dus jij hoort dan heel veel muziek. Doem, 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 doem. Ja, vandaag komt Kirsten eindelijk weer mijn haar bijwerken. Ik heb mijn haar geloof ik sinds dat ik 10 weken zwanger was, heb ik er niks meer mee gedaan. Ja, 1 keertje zelf geknipt, maar verder is het echt helemaal niks. Dus ja, ik had zoiets van ik wil wel weer even een beetje highlights erin. En Kirsten die heeft me verteld dat als je zwanger bent, dat je inderdaad beter niet je haar kan verven. Maar, er is wel een maar, wanneer het niet in contact komt met je hoofdhuid, dan is het niet erg. Dus de highlights die worden heel fijntjes een stukje van mijn hoofdhuid afgezet, zoals altijd eigenlijk. Dus er is niks anders aan. Maar ja, dus dat. Ik heb een soort van cover trui aan waarin je bijna niet ziet dat er een buik van 31 weken onder zit. Maar hij zit er hoor. Af en toe is het zo afhankelijk van kleding of je het veel ziet, ja of nee. Joehoe, there we go again. Kirsten in the house. Vorige keer dat ik zwanger was van Yola, toen heb ik gewoon echt serieus 9 maanden niks met mijn haar gedaan. Omdat ik dacht dat het echt niet mocht. Dat weet ik niet. Ik vind het zo ook wel leuk zitten met zo'n staartje in de zijkant. Een beetje, hoe heet het, Suicide Squad. Girl. Ja, maar dan anders. Die look heb ik trouwens wel een keer gehad, dus ik weet al hoe het staat bij mij. En daar waren jullie allemaal bij. Ik kan nog wel. Staat een foto. Wat was jij? Ja, was jij er wel bij toen? Ik was sowieso bij. Ik heb de foto's nog. Dat dacht ik al. Dat dacht ik al. Okay. Voor het geval jullie afvragen wat Bart en Joris hier doen. Nou, die zijn aan het werk. Oh, klussen is het. Een bammetje, hè? Dit is wel echt de bouwvakkers eten, inderdaad, om 30:30. Ik moet nog even een beetje met zilver shampoo doen. Maar ik ben er weer blij mee. Beetje frissig weer. Aangezien ik zo wit ben ook de laatste tijd, is dit wel wat lekkerder om dat ik dan, ja, toch iets minder wit lijkt. Babyspullen unboxen! Er is weer wat binnen. Ja, je kan het. Yay! Wow. De rest mag jij doen. Zo, we zijn onderweg naar het zwembad! Yay! Ik ga zwangerschap zwemmen en deze twee gaan recreatie zwemmen. Nee. Disco zwemmen. Yay! Woehoe! En de volgende is ook een aangaan van de hele dag. Laat het een beetje keer. Oh, jij. Nou, daar zijn ze ergens hoor. In de disco. En wij gaan lekker zwangerschap zwemmen. Was het leuk, Yola? Ja. Ja? Hallo, goedemorgen! Het is zaterdag vandaag en we zijn lekker aan het ontbijten. Het is eigenlijk brunchtijd. En ik loop in mijn ochtendjas. Excuse me. We'll talk to you later. Zo, Yola en ik gaan vandaag even alles een beetje sorteren in de babykamer. Ze is nog steeds in de pyjama. Maar goed, ja. Ik zal alvast 1 klein detailje laten zien. En dan zijn we nu bezig met, ja, gewoon even de dingetjes erin zetten die we al hebben. Ja, al laagjes daar. Zo, we hebben vandaag een diner verzorgd door 2 mannen. Het gaat helemaal top. Uiteraard, dat kan niet. Zo. Oh,
even wat inzoomen op. Ja! Nee, op Bart. Zwangeren, proost! 0.0. Mensen die patat willen. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Guys. Hallo allemaal! Goedemorgen, zondagochtend. Het is zondag vandaag. Dit is mijn zondag kloffie. Heerlijk. Lekker chillen. En wat dingetjes in huis fixen. Bart is weer lekker bezig. Die is even wat lijsten aan het ophangen. Die hebben jullie misschien al voorbij zien komen in de vlogs. En daar zal ik zo nog wat over vertellen. Want ik heb een hele leuke kortingscode ook. En ja, ik vind die lijsten echt... Die lijsten zijn mijn nieuwe verslaving. Ik wil echt door het hele huis ook overal... Leuk lijsten, maar daar later meer over. Goedemorgen, joh. Goedemorgen. Oh ja, ik ga naar opa en oma. En wat ga jij doen, mama? Ik ga lekker in huis wat dingetjes doen en editen natuurlijk weer. Buikje van vandaag, de zwangerschapsupdate. Hoe gaat het met je zwangerschap, Jola? Goed. Ja? Je bent wel hoog zwanger, hè? Voel je hem al schoppen? Ja. Hoeveel weken ben je zwanger? Nog één dag en dan is het geboren. Oh jee, dan kan het nu ook al gebeuren. Ik zal maar even gaan liggen hoor, als u gaat bevallen. Ik zal maar even gaan liggen, want... Persen. Oh, ik druk hem nu Puffen. En... Oh, wow. Bart heeft hele mooie trapleuningen gemaakt. Zit erop. Dus we hebben veilige trapleuningen. Zo, back in the baby room. We gaan eventjes nog een leuk... accessoire ophangen. En daaronder komt waarschijnlijk ook nog iets leuks. Maar dat zullen jullie later nog wel zien als ik echt de baby room tour ga doen. Ik had nog wat leuke dingetjes ontvangen van Kuka, dus die ga ik nu ook eventjes uitpakken. Beetje bij beetje worden ook de andere kamers in ons huis allemaal steeds iets leuker en opgeknapter enzovoort. Want we zijn natuurlijk nog steeds heel druk bezig met de zolder. Maar buiten dat willen we alle kamers gewoon even een beetje een soort van remake, restyle of hoe noem je dat? Zo'n makeover gaan geven. En als alles af is, inclusief de zolder, dan geef ik ook echt een room tour door... Home tour, door alles heen. Maar ik heb net dus weer wat lijstjes hier opgehangen in kantoor. Dan wordt het kantoor ook steeds weer wat meer naar mijn smaak. Bart had daar altijd zo'n heel groot bord hangen waar hij notities op kon maken. Maar ik wil het toch wel een beetje wat meer girly gaan maken hier. Dat ik me lekker op mijn gemak voel. Ik zit hier toch heel veel te werken. Dus I have the right. Ja. Ik heb trouwens nog een hele leuke kortingscode. Mochten jullie die lijstjes leuk vinden van Decenio. Dat is 25% korting. Ik zal hier nog even laten zien hoe het er nu beneden uitziet. Deze, die zitten nu beneden. En deze... Die staan nu in de babykamer. Maar ja, ik wil toch nog een beetje wat meer gaan aankleden allemaal. En dat zullen jullie de komende tijd nog wel verder gaan zien. Maar dit is in ieder geval voor nu voor jullie deze kortingscode. Die loopt van 28 januari tot 1 februari. Ik heb trek. Ik ga kijken wat Bart aan het doen is. En dan gaan we eten. Zo, Jolaatje is er weer. Elke keer kopen we van alles voor de baby, maar niet voor jou. Maar nu kregen we wat opgestuurd en er zat zomaar iets voor jou bij. Leuk, hè? Als je die la open doet, liggen het erin. Deze? Ja! Pyjama-zak? Ja! Dat had je net nodig, hè? Ja! Nou, onze Pi
pizza is er hoor. Normaal duurt het een half uur. Ik heb ruim anderhalf uur gewacht nu. Ik hoop dat die extra lekker is. Dat is hij sowieso, want ik heb heel erg veel trek. Pomodori en veggie. California. En ik heb ook die pomodori. Verder met Ray Donovan kijken. Hartstikke bedankt voor het kijken naar deze vlog. Super leuk dat je weer hebt gekeken. En tot maandagochtend. Doei. Doei. En niet vergeten te abonneren. Want dat is gratis als je dat nog niet bent. Dus, wat?